Goedemiddag. De steden praten hier over de problemen met de nieuwe afvalfabriek van Omrin in Haans. De oven draait een paar maanden, lesten weer een steuring, kwamen de stoffen vrij en dat had opsporen. Er wordt praten over de rol van de provincie in hoeverre maar die het fabriek controleren. In de extra commissiebijeenkomsten van de steden jouwt deputaire Sjoerd Galema een toelichting op de problemen met de nieuwe afvaloven. De provincie is verantwoordelijk voor het jaar van de milieuvergunning en het tafelsjocht daarop. Bij het inregelingen van de oven is net alles goed gegaan en dat weer onder meer aanleiding voor de Haanser politiek om erop aan te trunnen de oven tijdelijk stil te lezen. Omdat nou een heel soort net duidelijk is hoe de uitstoot van die oven. Galema zal het beziekje antwoord te gaan op een aantal vragen die te lipje bij benammen een drietal oppositiepartijen. Medewerkers van taxibedrijf Kielstra binnen bot ondien troch het ongeluk dat een collega van haar juster veroorzaken. De chauffeur hield 6 keer meer dronken als Tastien en ried met 2 benen in haar taxibusje in Hantem een tuin in. De vrouw is voortdurend jet door de politie en mij neerwer op het taxi bij Kielstra. Het ongeluk had grote impact bij het bedrijf. Wij zijn heel erg neergeslagen. Ik had vanmorgen zelfs nog mensen die er helemaal kapot van zijn. Andere chauffeurs? Andere collega's, ja. De inspectie van verkeer docht onderzoek naar hoe dit gebeuren kon. In 2020 moeten alle Friezen vlug internet hebben. Dat wil de provincie die er tussen de 50 en 100 miljoen euro in investeert. De komende jaren gaan dan duizenden kilometers glasvezel de groen in. Om heel Friesland van vlug internet te voorzien, komt de provincie met een eigen netwerkbedrijf. Daardoor ga ik internetaanbieders zoals KPN, Ziggo en UPC om mij. Nu zit lieke nog 30% van de Friezen op het vlugge internet. Vooral op het platteland ben nog een soort trage verbindings. Provinciale steden moeten het plan nog goedkeuren. Heel Skielge had je een paar uur zonder stroom zitten. Het ging om zo'n 4000 aansluitings op het eiland. Om kwartier voor 9 voel de stroom uit, kwartier voor halven die alles het werd. Hoe de oorzaak koer Liander nog net zijn volle sezen. De skeer zal net compenseerd worden, zal het netwerkbeheerder Liander Witte. Daarvoor had de stroom te kwad eraf west. Verskate supporters van Sportclub Heerenveen protesteren in het nieuwe uitshirt van de club. Ze vinden dat het shirt te volle liekt op het shirt van Ajax. Supportersclubs van Veenfen en Nieuw-Noord hadden ongenoegen over het shirt uiteren bij de directie. Tegenstanders kunnen haar aanmelden op Hives en supporters kunnen zelfs nieuwe shirts ontwerpen op een forum. Camera's registreren van Utah hoe automobilisten en trekkerbestuurders op elkaar reageren op de Frieske dieken. Er hing je een week lang 6 camera's op de dik tussen Frieske Pjellen en Boetenpost. Die lezen fans hoeveel trekkers er rieden en wat die met het orenverkeer doggen. Het levert soms gevaarlijke situaties op. Vooral in de bochten bij Jeruzalem, dan haast er een onoverzichtelijke bocht en dan zit er een vluchtheuvel in. Nou, dan komt er een auto aan en die denkt van wij gaan krijg voor de bocht even inhalen. Ja, en dan één keer staan ze voor de vluchtheuvel. Ja, dan haast die net bekend is, die weet dat net. Dat kan wel eens een gevaarlijke situatie opleveren. Sportclub Cambuur giet vol vertrouwen de play-offs in. Morgen is de eerste wedstrijd in FC Zwolle. Onvierder Sander van der Heijden zit weer bij de selectie, maar stiet nog net in de basis. Wiel Sander van der Heijden tussen de reserves traint het groepje basisspelers aan de orenkant van het veld. Dat betekent dat de onvierder die het lijst hier van de leersk op de bank beginnen zal. Al docht hij zelfs nog wat geheimzinnig. Ja, de opstelling is nog niet bekend, dus we weten niks maar. Is je zoon in de eigen van bij Zwolle? Ja, misschien. Maar goed, ik denk dat je het wel bij het juiste eind hebt. Het vertrouwen in een goede haren is groot bij Cambuur. Trainer Henk de Jong zocht benam onvallend kansen, maar verdedigend met zijn ploeg wel bij de les bleven. Wij kunnen net alles hier gooien, dan verliest het gewoon. En dus er mag heel degelijk spelen, maar de mogen ook reizen rondom Mark de Vries. En uit de zijkant wij, dus laat maar komen. Het waren nog joen en vannacht is er een beroende loft en ruimt het uit en terug. De temperatuur zakt ons aan 10 graden. Morgen wordt het droog, maar er komt ook bewolking voor. Uit en terug komt de zinnen erbij. Het wordt dan zo'n 16 en 17 graden. En ons vieren het Frieske Nijs voor nou. Meer op omroepfriesland.nl en om 6 uur in een nieuwe jood. Graag onthaast.